Hey, hoi. En wat leuk dat je hem weer zag. We beginnen waar we in de vorige vlog eindigen binnen. Houd je hem vast, want we gaan weer op pad. In Etretat staan we op dit prachtige camperplakje. Gratis, mooi achter de kerken. We zijn vanuit dit prachtige plakje op een fiets naar de Krietrotsen gaan. Nou ja, je had al even zien. Die ene die op een olifant ligt. Wat je mag zien is dat we dapper op paard gaan binnen. Op wij naar een camperplakje wat we betocht hebben. Maar ja, helaas wel vol. Er ziet dan echt niks oors op dan is knaus te keren. En weer op paard te gaan. En een vol plakje te zieken. Nou, en precies dat doen we. We maken een flinke tocht van zo'n beetje 240 kilometer. We komen uit bij Sillé-le-Guillon. Ja, en wat we daar doen, dat zul je dus weer in deze vlog. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je Nou, hier staan we. Mooi beschut in de bosjes. Alleen hier zien we helemaal geen zinnen. Maar dit zorgt er dan wel voor dat het in de camper lekker koel weer. Just een medium kwam hier. Camping en La Forêt. Mooi plakje. En de week nog plakzak trouwens. Dus we winnen hier maar eens treien, denken, hier op trein. Mijn eerste oors was, nou, dat weet al vol. Maar hoe dan ook, super. Mooi plakje. Het is, ondertussen is dat weer Jelwe in. Van de oren dus. We zijn hier het blaasje. Fietsen hebben we krijgt al een halve steen rond de stroom trouwens voor de eerste keer. Ja, we moesten de fietsen opladen en dat soort dingetjes. Dus dan had je toch alweer een proto-elektrische apparaat niet dan even nog een stroom hadden. Nou, hoe dan ook, het spul zou je erop laden. Dus we slaan even de fietsen en de omgeving beginnen. We gaan juist doen, hebben we even een rondje. Want er zit hier een mars zit je vlakbij. Dus daar gaan we even een rondje omheen dienen. En even keuren. Juist hier naar buiten gewoon zelfs. Nou, we staan onder de BM. Dus dan is het correct als de ruimte de hele nacht. Nou, dat weet dus net zo. Omdat we hier onder de BM staan, is de zuster Ines Knauski. Maar zullen we hebben een mooi plakje. Nou, fietsje ben er al, dus ik heb wel eens een stukje fietsen. Later. Nou, door. We hadden een route op van kilometer 34 of zo. We zien het wel. Later.
wat is het, watermeloen? Nee, noem maar een gala. Galia of zo. Een gewone meloen. Hou we wel verzinnen. 24 kilometer fiets. Nou, wie maak je? Dat vind ik ja wel. Ja. Hm? Ik ben maar 50 kilometer per uur bij de Bergdel zuist. 54 ga ik halen. Nou ja. Je wordt zo'n bewolkte dag. Op zich perfect, ja. Dit is een beetje van dat Nederland waar. Hè? Ik denk dat een gratis 22 is, zoiets. Dus nou ja, even pauze. We moeten nog 3 kilometer volgens de route. Dan ben we, nou in ieder geval bij de camper. Dus ja, we rijden, dus we maaien eigenlijk maar we nog net naar huis. Dus ja, door onderwijs treffen we altijd goed in een lietse warpje. Dus dan zullen we uiteindelijk wat te beleven is. In ieder geval weer voor mij het is hier prima. Het is maar wij je maar bezig houden willen, maar de fietsen die staan me eigenlijk net zin. En toen dacht ik eerst dat mijn stuur steeds in de achterkant ons zit, want je zit een beetje een putje. Dus nu heb ik alles al omzet. Maar dan blijkt dat het eigenlijk net van mijn stuur is, dus het is van de vorige eigenaar denk ik. Want mijn stuur die zit hier helemaal. Nou, ik heb alles al omzet. Maar dat wie me net zin, dus dat stiet net goed. Dus ik ga alles weer omzet en een beetje onpast. Dus ze staan nou helemaal lekker. Nou ja, krijgt even die fietsdracht hebben we die in. We zijn weer op een camping natuurlijk, maar door een staan de fietsen erachterop. En Dieter die leidt bij de masseur. Heel leuk, die staat hier aan het begin van de camping. Ik zal even een foto zien erbij van haar auto. Maar die is bezig met een shiatsu massage voor de regering. Dus nou, die vermaakt het wel. We hadden fietsen hebben we achterop en de accu's die doe ik maar weer voor het onlader. We gaan net zo vol opbroekje en maar kleer we gaan ook naar stroom, dus let ze maar lekker vol. En dan beginnen we alsmaar met een 5 uurtje. Tenminste naar Dieter en waar waarom is dan. We zitten hier heel bot in het skaart, dus we moeten zinnen wat op zitje. En zaten we onder het fietsen omwerken heen, dan is het koud en dan is het weer warm, dus de zinnen moet al een beetje omblijven. Maar goed, geen klein hè. En daar moeten we hier kennen. We moeten dus net naar de hitte. Nou, dat is leuk. Dus perfect. Ik zal even wat prutsen. De fiets wat skiermeidjes en dat soort dingen. Wien in de camera, denk ik. Maar de fiets even wat skiermeidjes en dan wat omprutsen. Dan in de politie is je dan ook weer. En dan ik heb even een drankje. Laters.
wordt je al wel achten. Dus leven kakkerellen. Zo, en wat is dit ideaal net jongens. We hebben natuurlijk wel schoen in het vlagje, ook dat maken, hè? Zelf hebben we die in. Dus als je nog net zien, shirt nog maar even waarom. Maar rappeltjes, een stukje vlees, dus we gaan nu naar het bakken. Lekker hoor. Ja, lekker warm hoor. Maar vlug waren. Meer verschil niet. Groeien. Ik vind het goed hoor. Ja, niks. Hier op een vlag. Maar dat is goed. Ja. Had ik het zijn? Ja. Kut. Oh, kut stier echt. Stier echt op een vlag. Lekker staat eruit in. Kun je genieten van de dampen. Nou, lekker eten. Later. Maar luister, nou haast ook 1 keer best aan het bakken. Dit is de eerste keer in deze vakantie. En dan maken ze er zo'n vlog van en heel veel poespas. Terwijl ik al 4 dagen dit kleer maken ga. En hebben ze en door. Nou, er is natuurlijk neer van Wier. Hoe dan ook, wij gaan weer op pad. En weer op pad naar uw volgende locatie. Neem de afslag rechts. Bij 1200 meter links aanhouden. Nou, we staan wat de plak. Camperplakje. Weer liefst dwarpje. Dus ik heb wel een onderzetten waar we binnen. In ieder geval temperatuur bij je wat overreden. Het is hier 30 graden en we komen van 20. Dus het is hier iets warmer als buiten. Of tenminste waar wij komen. Maar een mooi plakje. Feestterrein zit je bij. We hebben een hinder in de 40. En dan heb je de bal natuurlijk. Nou, helemaal prima. Dit is een treiplakjes bezet. Makkelijk, we staan maar voor in je nacht. Dus, en dan ga ik wel weer terug. Nou, eens even zien nou een kleurje krijgen hier.
Sinneskerk toch wel lekker, hè? Hij heeft zelfs stroom erbij, het maar. Nou ja, we broeken niks, dus... we letten de zonnepaneeltjes en de accu's het werk met de wijn. We pakken uw e-bikes weer en gaan er weer op uit. Maar misschien weer een mountainbike beter was hier. Poeh. En dan heb ik nog dapper probeer ik te filmen. He? We fietsen hier door het natuurgebied. Maar hè, dit platform. Dit is een moerasgebied, dus een beetje op een fietspaden blijven. Nou, we sluiten hier de vlog maar weer aan. Bedankt me weer voor het zien. Tot de volgende keer. En vond je hem deze vlog nog leuk? Doe dan even naar Toemkom heen. Weer even naar beneden. Ik blijf het zezen. En zet het beltje even aan. Dan krijg je de volgende keer een seintje dat er weer een vlog online is. Hey, bedankt voor het zien. En tot de volgende keer, want dan ben we weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen en met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen